Welkom lieve schorpioen, welkom bij jullie horoscoopreading. Dit is een reading voor de komende periode. En we gaan kijken wat je algehele energie is en je verleden, heden, toekomst. Voor jullie voel ik deze. Iedereen bedankt voor het abonneren en doneren van de afgelopen periode. Dankjewel daarvoor. En wil je op de hoogte blijven van deze soort video's, vergeet dan niet te abonneren. Zo, schorpioen, wat mag ik zien? Wat is voor jou de komende tijd belangrijk om te weten? Ik zag hem al omdraaien. De eerste kaart is oost-west thuis best. Het kan zijn dat je teruggetrokken zit thuis. Daarbij krijg ik vernieuwen. Thuis zitten om te vernieuwen of na te denken. De denker. Over dingen nadenken. Hè? Dus naar binnen gekeerd in jouw spirituele behuizing. Kan ook zijn letterlijk thuis zitten. Je komt in ieder geval tot leven, hè, met vernieuwen. Je komt uit het as. Je bent ergens iets in aan het starten. Maar je bent ook wel over dingen aan het nadenken. En dat is je algehele energie voor de komende tijd. En we gaan kijken wat daar aan toegevoegd mag worden. Eerst even kijken waar je vandaan komt. Wat mag ik zien voor de schorpioen? Recente verleden. Ridder van Zwaarden. En dit is voor mij altijd een soort illusiekaart. Achter leegtes aanrennen, achter dingen aanlopen die niet vervullend zijn, leeg zijn. Het is ook een kaart van snelle energie, beweging. En die komt dan zeg maar in het rijtje van oost, west, thuis, best. Het kan zijn dat je van jezelf bent weggerend. Van huis ben weggerend. Je krijgt de kluizenaar. In het vernieuwen, dus naar binnen treden. En de toren. Met de denker. Inzichten, plotselinge inzichten. Opschuddingen. Dus ja, in dat recente verleden heb ik toch wel het gevoel dat jij wat torenmomentjes hebt mogen ontvangen, zeg maar. Om naar binnen te keren, want ja, oost-west thuis best en de kluizenaar en denker wijst allemaal op naar binnen, naar binnen, naar binnen. Maar heb je dit ook gedaan? Dat is natuurlijk de vraag, want ja, je hebt ook wel deze kaart die voor mij dus aangeeft, je rent ergens vandaan. Je rent naar leegtes toe, maar je rent ook weg van jezelf, heb ik het gevoel. Oké. Dan even kijken naar jouw heden. Nou, die wil er ook vandoor. Ridder van Staven, nog zo'n snelle energie, vandaar dat hij er vandoor wilde. Twee snelle energieën onder elkaar. Ik krijg toch wel heel sterk het gevoel, schorpioen, dat jij
wegrent van jezelf, of in ieder geval jezelf laat afleiden. Je weet het nog niet. In je hart van de reading krijg je de drie van staven. Er wil iets naar jou toe komen. En ik heb het gevoel dat het te maken heeft met inzichten. Kluizenaar, toren, denker. Ik krijg ook wel het gevoel heel sterk. Het wil niet aankomen, het wil niet binnenkomen, lijkt wel. Ik zie heel veel verlichting, hè? Verlichting uit het huis, verlichting bij zeg maar de kaart van het vernieuwen. Ook hier zie ik die verlichting. Kluizenaar, die verlichting, de toren, de verlichting. En toch krijg ik het gevoel van een soort van blokkade. Alsof het niet indaalt. Het komt niet tot je, lijkt wel. Want je bent in beweging. Je bent met andere dingen bezig. Je bent heel erg afgeleid, lijkt wel. Gematigdheid. De balans. Mogelijke nabije toekomst. Tien van munten, kaart van overvloed op elk gebied. De voelkaart, de dwaas. Nieuwe start, nieuw begin. Wat ja, de kaart vernieuwen dus ook zegt. Het is tijd om een nieuw begin te starten. En dan de koning van munten, het aardse, de stabiliteit. Balans, stabiliteit, toren. Daar is er iets niet helemaal juist in de basis, misschien in de opbouw. Ja, dit spreekt heel erg over balans en stabiliteit. En wanneer de toren gebouwd is op grond wat niet stabiel is, dan stort het op een gegeven moment in. En dat heb je dus in het recente verleden dus meegemaakt. En je hebt bepaalde inzichten moeten ontvangen. Ik weet niet. Kijk, als ik naar jouw verleden kijk, gewoon met mijn aardse ogen, dan zie ik daar eigenlijk hele mooie kaarten liggen. Heel veel plezier. Je staat open voor ontvangst, in balans. Maar als ik met mijn spirituele ogen kijk, dan zie ik daar blokkades van iets wat naar jou toe wil komen. Ik voel dat ik nog niet te veel wil uitwijken, zeg maar, over je nabije toekomst. We gaan eerst even dit behandelen hier, want ik voel het natuurlijk niet voor niks. Oké. Wat mag ik zien bij de Ridder van Zwaarden? Energie. De geboorte van iets nieuws, weer die vernieuwing. En toch zie ik je rennen. Rennen. Je rent weg van vernieuwing, je rent weg van nieuwe creatie, nieuwe geboortes. Je rent achter leegtes aan, iets wat je jaagt iets na, wat leeg is, wat niet vervullend is in dat verleden. Een spirit heeft gezegd: stop daarmee. Torenmoment. Naar binnen keren. En toch voel ik in het heden dat je het niet gedaan hebt.
Of misschien minimaal. Maar je hebt ook de kaart de denker. Dus ik weet het niet. Ik voel gewoon de blokkade. Althans, ik zie de blokkade. Kluizenaar krijgt twee kaarten. Vier van staven met de karmakaart. Dat is de wereldkaart. Een afsluiting van een fase. Een afsluiting van een bepaalde verbinding. Bij de kluizenaar. En je wilt nieuw starten. Dus je sluit een verbinding af. In dat recente verleden. Een karmische verbinding. Dat is wel heel duidelijk. Althans, dat was de bedoeling. Want daarna krijg je de toren. En als de toren daarvoor had gelegen, dan had het een ander verhaal gehad. Hè? Maar nu komt de toren als derde kaart. Na de afsluiting, zeg maar, met die verbinding. En toren komt altijd als je iets niet hebt gedaan wat moet gebeuren. Dat weten we inmiddels wel. Dus ja, wat ik al zeg, ik voel die blokkade gewoon. Je hebt het niet gedaan. Je hebt het niet ontvangen wat je moest ontvangen. Je rent achter iets aan wat leeg is, wat niet vervullend is. En dat heeft waarschijnlijk met een relatie dan te maken, een verbinding in ieder geval. En je probeert, als ik dan even kijk naar die keizerin, je probeert elke keer weer nieuw leven in te blazen, misschien in die relatie. Acht van staaf. Echt waar. Er zijn heel veel mensen met torenmomenten en acht van staafjes. Ja, dat is, ja, dat is een soort mini-toren, zeg ik altijd. Dit is plotselinge veranderingen. Veranderingen die je niet ziet aankomen. En dan gecombineerd met de toren, dan denk ik, ja, patsboom in your face. Dat is gewoon, je luistert gewoon niet. Het is gewoon koppigheid. En ik heb dit ook meerdere malen ontvangen. Dus het is niet dat ik jou dit gun. Maar ik weet uit eigen ervaring dat wanneer je koppig bent en je gewoon niet luistert en gewoon door blijft gaan met bepaalde zaken, ja, dan komt dit gewoon. Maar dit ligt in je recente verleden. Ik ben benieuwd wat er gaat gebeuren in jouw heden hier. Welke kaart is dit dan? 10, 15, dat is de duivel, hè? De shadow side. Ja. Wat ik zeg, je blokkeert hetgeen wat naar binnen wil komen. Dat licht. Het licht wil iets vanuit jouw schaduw belichten. Dus je draagt iets in de duisternis binnen in jezelf. Dus schaduwkanten, hè, je schaduwgedrag. Misschien innerlijk kindstukken, dat zou ook kunnen. Maar ik voel meer schaduwkanten. Een bepaald gedrag, want ja, je rent achter leegtes aan. Je rent achter iets aan wat jou niet zal vervullen. Wat niet de bedoeling is voor jou. En dus moet je kijken naar jouw eigen gedrag, waarom je daar naartoe aan het rennen bent. En er wil dus die verlichting wil dus komen. Ook hier zie je het. Het licht wordt geblokkeerd. Hart van de reading. Dus wat er naar jou toe wil komen is licht, maar licht wat wil schijnen op jouw duistere plekken. Je draagt een bepaald gedrag mee. Nou, ik word heel de tijd teruggetrokken naar de keizerin. Daar zit jouw gedrag ergens in. Ik kan het nog niet zien. Van bekers. Dat is waar je naar uit staat te staren. Dat is wat jij binnen wil halen,
Maar het kan nog niet binnenkomen, want je hebt bepaalde schaduwstukken van jezelf nog niet gezien. En in het verleden, in het recente verleden, heb je dus behoorlijke torenmomenten gekregen om uit dat hoofd te komen. Want je bent zo gefocust, zeg maar, op iets buiten jouzelf, een verbinding. Het komt gewoon niet door. Het komt er niet doorheen. Het komt niet door jouw dikke hersenpan heen. Achteraf, als ik dan naar bepaalde situaties kijk van mezelf, dan denk ik: oh, hoe heb ik zo stom kunnen zijn? Hoe koppig ben ik geweest? Ja, dat zie je natuurlijk pas achteraf. En zo'n gevoel krijg ik. Je bent zo koppig. Het is zo'n bord voor je kop dat het licht er niet doorheen kan. En dat is echt puur omdat je niet de tijd neemt om naar jezelf te kijken. Wat ik al voelde met die Ridder van Staven, je wordt afgeleid. Je neemt de tijd niet voor jezelf, je werkelijke zelf, om echt jouw gedrag te bekijken, je schaduw te bekijken. Het is gewoon te pijnlijk voor jou, jouw eigen gedrag. Soms zijn onze gedragingen ook te pijnlijk om te zien. Hoe stom we soms doen, als mens zijnde. Ja. En soms moeten we dat gewoon aankijken, zodat het ook kan verdwijnen, zodat je het kan veranderen. Ja, dus dit hier, dit is het knelpunt. Hier word ik elke keer naartoe geleid. Je rent achter iets aan. Vanuit deze energie ren jij achter iets aan. Dus eigenlijk moet ik het zo zien. En je kijkt dus niet vanuit dat hoge perspectief op die situatie hier. En je wilt steeds iets nieuws creëren. Steeds iets nieuws creëren. Nieuw, nieuw. En elke keer is dat nieuwe leeg. Niet vervullend. Daar is niks. Leegte. Maar waarom die keizerin? Ik voel dat er nog iets wil doorkomen. Kijk, een keizerin, dat is een hoge, zeg maar, hoge positie, hè? Hoge positie. Oké. Kijk, als we het even over de chakras gaan hebben, we hebben de hogere zelf en onze lagere zelf. Hogere zelf zit hier. In ons hoofd, hè? De keel, de derde oog en de kruinchakra. Dat is onze hogere zelf qua mens op aarde. Ja, dat is niet je ziel, het is je hogere zelf. We hebben ook een lagere zelf, dat is onze solar plexus, tweede chakra en de basischakra. En daartussen zit je hartchakra en dat is dan zeg maar de brug tussen boven en beneden. Jij zit in die hoge positie. Dat is wat ze eigenlijk willen zeggen. Hoge positie, jij zit hier. In het hoofd, de denker. Dit is ook het spirituele. Ja, dit is de spirituele wereld. Hè, hier kan je dus hoog naar de spirituele wereld. Maar we hebben ook de lage. Dat is het aardse. En jij vermijdt dit. Dat lagere. Want ik krijg door hoge positie. Hoge positie. Je zit dus boven. En je gaat niet naar beneden. Je gaat niet naar het aardse toe. Je gaat niet naar de onderste drie chakras toe. Kijk, vanuit de zonnevlecht, daar zit jouw creatiekracht. Wat ik dus ook de hele tijd hierbij doorkrijg. Nieuw creëren, nieuw creëren, nieuw creëren. Daar zit jouw blokkade. Solar plexus. Ja, solar plexus. De zon wordt geblokkeerd, solar plexus. Daar zit jouw blokkade. Je wilt elke keer iets nieuws creëren, maar je loopt en je rent achter leegtes aan. Daar zit ook het ego. We hebben hem hier liggen, de shadow side, de duivel, dat is het ego. Die staat gekoppeld, zeg maar, aan jouw derde chakra. En je wilt daar niet naartoe.
Jij wilt niet naar die zonnevlek toe. Ja, hier zie je hem ook. De zon hier. Oké, schorpioen. Dat was even diepzinnig voor mij. Koning van zwaarden. Ja, je ziet ergens de realiteit niet van, maar dat lijkt me wel helder, hè? Dat je iets niet ziet van jouw eigen gedrag. Het is het stukje ego wat ik zeg. Je hebt echt een bord voor je kop. En je kijkt niet naar je eigen gedrag. Kijk misschien wel naar je innerlijk kind, maar dat is natuurlijk een heel ander verhaal dan je schaduwkanten aankijken. Schaduwkanten zijn onze gedragingen die we naar buiten toe laten zien. Koning van Zwaarden is heel erg. Ook weer dat hoofd, hè? Realistisch, koud, kil kan het soms ook wel zijn. Heel erg mentaal gericht. Ja, ze laten me nu zien, zeg maar, met die brug van je hartchakra naar die zonnevlecht. Daar is iets mee. Staat het hart wel open? Vraag ik me af. Kan je me iets over die hartchakra laten zien? Strength. Toch weer dat ego-stuk. Kan je me iets over die hartchakra laten zien? Koningin van Zwaarden. Ik denk dat jouw hartchakra toch wel een beetje koud en kil is, schorpioen. Heel erg vanuit het hoofd geregeerd. Heel erg ego. En je gebruikt je krachten dus niet op de juiste manier. Vandaar ook die blokkade op jouw solar plexus. Wanneer dat geblokkeerd is, dan gebruiken we onze krachten op de verkeerde manier. Je kan dus ook heel hoog in de positie zitten, koud en kil te zijn, daar met je zwaardje. En je mist eigenlijk de energie van beneden, het aardse, zeg maar, met je hartchakra. Je hartchakra is compassie hebben, de zelfliefde. Daar zit de beknelling. En de beknelling komt eigenlijk door jouw zonnevlecht. Dus het kan hier niet doorstromen. Dus die compassie, zeg maar, de werkelijke creatiekracht, jouw innerlijke vlam, kan niet omhoog, zeg maar, richting het spirituele. Het is heel erg mentaal, ego-gericht. Het is niet eens zozeer het spirituele. He, want wanneer dit zeg maar gaat stromen vanuit die zonnevlecht richting jouw hart, richting de bovenste drie chakra's, dan raak je eigenlijk de spirituele wereld vanuit compassie. Spiritueel ego. Spiritueel ego. Misschien denk je dat je heel erg spiritueel bent, bezig bent. Ik weet het natuurlijk niet wat je doet, maar het is eigenlijk het spirituele ego. Die vlam, die compassie kan hier niet naar de werkelijke spirituele wereld uitgroeien, ontwikkelen. Interessant. Heel interessant. Ik hoop dat je nog zit te kijken en dat je blijft kijken. Het zijn natuurlijk geen fijne berichten, maar ja, weet je, je bent hier ook om te kijken om aan jezelf te werken, lijkt mij. Want daar sta ik voor. Dus
Ik hoop dat je nog even blijft kijken, want het gaat je wel helpen. En ik geef genoeg voorbeelden van mezelf dat ik ook wel een groot bord voor mijn kop heb gehad, meerdere malen. Dus je bent niet alleen hoor. Het is absoluut geen oordeel. Maar we willen wel tot de kern komen, zeg maar, zodat je het kan veranderen. En dat er misschien bij jou iets aangaat. Hè? Misschien ben je al enorm getriggerd en zit je me nu uit te schelden. Dat kan ook. Is allemaal goed hoor. Maakt niet uit. De Ridder van Staven, nog een keer, op de 10 van Munten. In je mogelijke nabije toekomst. Oké, ik trek heel even eerst de kaarten. Oeh, dat was snel. Dit is de 9 van bekers. Met de schildknaap van staven. En de koningin van bekers. Hier zie ik meer passie. Hier zie ik meer gevoel. Maar dan zou je echt moeten doen wat hier gevraagd wordt. En dat is echt naar jouw gedrag kijken. Je schaduwkanten. Het spirituele ego. Je gebruik je krachten, je misbruik je krachten. Echt, je spirituele krachten misbruik jij. Je zet het niet op de juiste manier in. Vaak gebeurt dat wanneer we zelf dus iets willen. Momenten komt dit wat door. Voor eigen doeleinden krijg ik door. Voor eigen doeleinden. Kijk, ik zeg altijd: je hebt spiritueel ontwaken en je hebt spiritueel bezig zijn. Er zit een groot verschil in, een wereld van verschil in. Spiritueel ontwaken betekent dat je letterlijk vanuit je spiritueel wezen gaat leven. Maar je hebt ook mensen die spiritueel bezig zijn. Hè, die bijvoorbeeld ook kaart leggen, spiritueel winkeltje hebben, spirituele praktijken hebben. Maar dat wil niet zeggen dat deze mensen spiritueel ontwaakt zijn. En deze mensen gebruiken dus de spirituele wereld voor eigen doeleinden. Hè, om er geld mee te verdienen, om een praktijk op te zetten. En dat is geen oordeel, dat is niet, ik bedoel het niet negatief, maar ik wil alleen het verschil uitleggen dat dat een hele andere wereld is dan wanneer je spiritueel gaat ontwaken en vanuit die doeleinden misschien je praktijkje op gaat zetten of mensen gaat helpen. Want dan ben jij spiritueel ontwaakt, je leeft vanuit jouw eigen spiritueel wezen. En dat betekent dat jij dus al je schaduwkanten hebt aangekeken, je innerlijk werk hebt gedaan, je innerlijk kindwerk hebt gedaan, je karma hebt gezuiverd. Dan ben jij een schoon spiritueel wezen. En je kan dus als aardsmens dus vanuit dat spiritueel wezen ook leven en daarnaar handelen. En dat is een hele andere wereld, zeg maar, dan mensen die gewoon spiritueel werk doen, zonder te ontwaken. Hè? Ik wil dat verschil proberen uit te leggen. En wat ik dus hier naar voren zie komen, is dat jij dus hoogstwaarschijnlijk spiritueel werk doet, maar vanuit eigen doeleinden. Je bent dus niet ontwaakt spiritueel van binnen. Je bent misschien wel bewust, je werkt met engelen, je werkt met andere soorten entiteiten, andere energieën, maar dat wil niet zeggen dat jij ontwaakt bent spiritueel van binnen. Dat is een wereld van verschil. En ik heb het gevoel dat ze dat willen duidelijk maken aan jou. Dat je dat dus aan het blokkeren bent. Die spirituele ontwaking. Dat is wat je aan het blokkeren bent. Want ik zie naar binnen treden, inzichten, veranderingen, plotselinge veranderingen, torenmomenten. En toch blijf jij doorgaan, zeg maar, in jouw eigen. Jouw eigen situatie. Ja, dus wat jij wil bereiken, zeg maar, op spiritueel vlak, zou je dus ook niet kunnen bereiken. Vandaar dat ik ook elke keer die leegtes zie waar jij naartoe rent. Ik zie die leegtes. Je wilt iets pakken, maar het is leeg. Het vervult niet.
En dat vervult niet omdat jij niet spiritueel ontwaakt bent. Wanneer je spiritueel ontwaakt bent, heb je een vervulling. Je voelt de passie, je voelt de liefde stromen daarvoor. Het is jouw aardse en spirituele wezen samengesmolten. En je komt of je doet iets vanuit een hele andere plek, vanuit een hele andere energie dan alleen losstaand het spirituele werk doen voor eigen doeleinden. Ja, om je werk ervan te maken. Niet dat het erg is, maar spirit wil jou iets duidelijk maken hier. Dat jij naar binnen mag keren en daar ja, je werk moet gaan doen. Het kan zijn dus dat jij in het verleden ergens dus die spirituele ontwaking hebt gekregen, gehad. En dat je daar verder eigenlijk niks meer mee hebt gedaan of niet verder mee bent gegaan. Ik voel heel veel afleiding, wat ik al zei. Ja, je handelt verder vanuit dat spirituele ego, vanuit dat aardse stuk, zeg maar. Ja, dus spiritueel werk op aards vlak, maar niet zeg maar spiritueel werk vanuit het spirituele wezen wat je bent op aards vlak. Ik hoop dat je me nog kan volgen. Ja, Michael, je bent af en toe een beetje streng. 10 van munten met die koning, of nee, die ridder van staven, wat ik zeg, hè. Dus kijk, vol passie, die overvloed binnenhalen, maar dan moet het echt vanuit dat spirituele wezen komen. Want anders ben je gewoon spiritueel egoïstisch bezig. De dwaas met de 9 van bekers met de schildknaap van staven. Ja. Kijk, een schildknaap van staven is iemand die nieuw wil beginnen, vol passie. Schreeuwt het ook uit van, hey, ik heb er zin in. Ik wil die kant uit. Hè? Want daar is de wensvervulling met de 9 van bekers. Ik vertrouw volledig en ik maak een nieuwe sprong. En dat kan ook, dat is voor jou weggelegd. Het is voor jou weggelegd, want anders komt het hier niet op tafel. Je moet ergens even in wakker geschud worden. En uit dat spirituele ego getrokken worden richting jouw werkelijke spirituele wereld en je spirituele wezen. En wil je die ontmoeten, dan zou je schaduwkanten moeten aankijken, je innerlijke werk moeten doen. En ik weet natuurlijk niet waar je staat in je proces. Maar het is wel de bedoeling. Koning van munten met de koningin van bekers. En dat is de koningin van intuïtie, gevoel. Zij is dat spirituele wezen. Op zich eigenlijk. Met het aardse. Het spirituele en het aardse. Ja. Ik zie ook veel overvloed hier. En ik heb ook het gevoel dat je dat aan het najagen bent. Je bent je overvloed aan het najagen. En het overvloed moet naar je toe komen. En het komt pas naar je toe wanneer je in contact bent met jouw spirituele wezen. Want alles is voor jou beschikbaar. Het wil naar jou toe komen. Dat geeft deze kaart ook aan. Het wil naar jou toe komen. Kijk, in het begin had ik het hier over een verbinding. Je wilt graag verbinding hebben met mensen om jou heen, buiten jouzelf. Maar je zal eerst die verbinding met jezelf moeten gaan maken, met dat spirituele wezen wat je bent. Want anders ga je het van buiten niet krijgen. Misschien wil je een spirituele verbinding hebben met iemand. Dat zou kunnen. Maar ja, dat komt niet tot jou. Omdat je het zelf nog niet hebt verwezenlijkt bij jezelf. Wanneer jij de spirituele verbinding hebt gevonden met jezelf, je echte spirituele kern, ja, dan ga je dat ook aantrekken. Dan komen er mensen op jouw pad die ook die spirituele verbinding hebben met zichzelf. En dus die verbinding ook met jou aan kunnen gaan, als dat jouw wens is. Ik heb het vermoeden van wel, want ik zie allemaal verbindingen,
vreugdevolle mensen. Dus ik heb wel het vermoeden dat dat jouw wensvervulling is. Maar ja, zolang jij dus niet je spirituele wezen gaat ontmoeten, dan blijf je dus leeg van binnen. Dan ben je dus alleen aards. En ben je misschien spiritueel werk aan het doen. Goed. Dit is het bericht voor jullie. Ik voel dat ik iets spiritueels erbij moet doen. Een spirituele kaart voor jullie. Ja, deze. Even kijken wat er door mag komen voor jullie nog als extra. De gazellen. Ja, dat is ook weer die snelle energie, hè? Net als die ridder van zwaarden. Je rent, je rent, je rent, je rent. En je rent eigenlijk weg van jouw spiritueel wezen. De lizard. Zou even in het boekje kijken waar die voor staat. En de uil, de wijsheid. Oké, even kijken. Eerst de gazelle. Heightened awareness, dus verhoogde bewustzijn, alertheid, dus verhoogde alertheid. Wat staat daar? Ability en vulnerable, kwetsbaar. Wanneer je uit balans bent, krijg je allergie voor bepaalde voedsel, slapeloze nachten. En Raising Mind. Nou, dat is wel deze, hè? Dus een gedachte die altijd maar bezig is, bezig is, bezig is. Iets najagen. Om het in balans te brengen, is voor jou yin-yoga misschien iets. Een cozy home. Oostwetse thuispest. En good food. Dus goede voeding. Dus ja, naar huis. Wat ik voel, veel afleiding, veel misschien buitenshuis zijn, veel weg van huis. Maar ik heb meer het gevoel het huis van jouzelf, jouw innerlijk huis. Dus doordat je in je hoofd zit, rennen, rennen, rennen in je hoofd, najagen, verwaarloos jij eigenlijk je spiritueel wezen, je ziel. Oké, de lizards. Lizard, waar ben je? Ja. Instinctual. Sensitive to the subtle. En dreamer. Dus instinctief en sensitief naar het subtiele. En een dromer. Dus hele zachte energie. Dat is eigenlijk waar je naartoe wil. Naar deze energie. Dus vanuit die gazellen. Naar de lizard. Dus uit het hoofd naar het hart. Wanneer die uit balans is, elusive, weet even niet wat dat betekent. Non-committal, dus je bent niet standvastig aan iets en dat kan ook niet, want je bent altijd aan het najagen, dus je bent niet op één plek, oost-west, thuis-best. En flaky. Dan ga ik die twee toch even, nou ja, elusive wil ik even opzoeken. Flaky. Flaky peaky. Elusive. Onaantastbaar. En toch even flaky. Vlokkig. Schilferachtig. Flaky. Raar woord. Laat die maar hangen. Dus onaantastbaar.
Dus wanneer jij uit balans bent, ben je dus onaantastbaar. En dat ben je ook, want je bent continu aan het rennen. Weg, weg. Je bent altijd bezig met iets anders. Om het in balans te brengen, a creative project, een creatief project. Nou, laten we de O dan ook maar even bekijken. Dus creatief bezig zijn brengt je thuis, brengt je meer naar jezelf. En dat is iets eigenlijk wat ik eigenlijk vanaf het begin al vertel, dat ik met tarotkaarten bezig ben. Dat creativiteit hoog in het vaandel staat in de spiritwereld. Want wanneer je creatief bezig bent, staat je hoofd stil. En kan de inzichten naar binnen komen. Dus zoek iets creatiefs. Ga lekker bezig zijn. Even kijken naar de L. Wijsheid natuurlijk. Abundance, clairvoyant en treasures. Dus overvloed, wat jij dus aan het najagen bent. Clairvoyant is helderziend. En treasure, ja, schatten. Wanneer uit balans, money quarrels, dus ja, geldproblemen. Vandaar ook dat je aan het najagen bent. En scarcity. Wat is scarcity ook alweer? Scarcity. Ja, Sparcity. Dat ding doet het nooit bij mij. Oh god. Littekenstad, ja. Schaarste, gebrek. Ja, dat was het ook alweer. Ik weet het weer. Wanneer dus, ja, dat is wanneer je uit balans bent. En wanneer, om het in balans te brengen, een offering, een opoffering. Ja, een opoffering, schorpioen. Wat zou jij nu kunnen opofferen? Die afleidingen buiten jezelf. Dat is voor jou nu heel belangrijk. Om die momenteel op te offeren. En echt naar binnen te treden. Letterlijk in je huis, maar ook binnen in jouzelf. Creatief bezig te gaan zijn. Contact te maken met jouw innerlijke ziel. Je spiritueel wezen. Je schaduwkanten bekijken. Wat wil spirit brengen aan verlichting? Hè? Waar wil spirit die belichting op brengen? Op welke schaduwstukken? Nou, ik heb er al een aantal hier benoemd. Kijk wat jij daarmee doet. Het is natuurlijk geheel aan jou. Ik laat het helemaal los. Ik breng het alleen maar over en de rest is aan jou. Je kan in het spirituele ego blijven hangen of je kan ook daadwerkelijk contact maken met je spiritueel wezen. En van daaruit iets gaan creëren wat wel stand houdt, wat wel overvloedig zal zijn, wat wel die vervulling zal geven. Het is aan jou, lieve schorpioen. Ik dank je voor het kijken. Als je nog zit te kijken, top. Echt, je mag trots zijn op jezelf. En wie weet zie ik je terug bij een andere video. Doei doei.